Kan Cookie Monster praten? Ja, tuurlijk. Mag ik een cookie? Ja hoor. Moet ik die zelf pakken? Ja. En? Wow. Oké, ja. Ja, dit is nog redelijk te doen voor een meisje, vind ik. Je hebt nog geen heimwee? Ja, jawel, naar Oekraïne dan. Hè. Ja? En waarom voel je je zo heerlijk? Nou, eigenlijk ben ik kapot eigenlijk. Wat gaan jullie allemaal uitspoken? Ja, dat vertellen we jou niet. Ik hoor hier iets. Hoe is het goed? Ze doet het keurig. Echt super. Keurig. Ja, het is echt goed. Echt vakkundige leerling. For thrills, but I get mine for free. And I'm just living my life, there's nothing crazy about me.